Ik ben nu onderweg om mijn pottery painting tasje op te gaan halen. En ik ben echt zeer excited, want ik weet dat het mooi gaat zijn, maar ik weet niet hoe mooi het gaat zijn. En, well, I'll see in a second. So we're in Sitges right now, and we're going on a hike around the beaches. Not the bitches, the beaches. I'm gonna live there one day. And the weather, like, So perfect. okay, try it. How are you feeling? I'm feeling great. I will try it today. Ik was een video aan het nemen. Edo. Pose. Okay, Ellie's gonna light candles, you guys. Wow. She's a professional at this. No. Okay, you can do that again. The vine. That sounds so German. The vine. Okay, I think it's working. Ellie, you're natural. This is my future career goals. Wait, just holding. You're doing great. Caroline made arepas. What do you think of it? For the first time, they're so good. Wow. Cherry. And what is he doing? Some kind of flowers. And Maxim. That matches our perfectly. Like the middle color is like almost the perfect shade of green. Wow, yeah, look at that. The matching. We have all of these.
Look at those. Dit is echt het meest wholesome ding ooit. Ze zijn keihard kerstmuziek aan het spelen op het straat nu. En ik kan er allemaal naar luisteren en dat maakt mij zo blij. Want vandaag hebben ze voor de eerste keer de kerstlichtjes aangedaan. Ik heb ze nog niet gezien, want ik had een verplichte les die ik moest kijken. Maar ik ga straks mijn vriendin gaan ophalen, want Elientje komt hier voor dit weekend om mij te bezoeken. En dan ga ik de kerstlichtjes gaan zien. Maar die mens staat wel al aan en het is zo cute. I love Christmas. I just really do. Also, come on. Ben ik nu een strikjespersoon of ben ik een strikjespersoon? Look at those. Dus deze avond gaan we naar Razzmatazz. Wat hier een club is waar ik nog nooit ben geweest. Maar volgens mij is dat zelfs de grootste die ze er hebben. En Eline gaat meekomen en ik ga met een paar mensen van mijn klas. Als in de Spaanse mensen van mijn klas. Kinda nervous, but it's gonna be fun. En morgen dan hebben we een roommate dinner hier op mijn kot. Want het is Thanksgiving vandaag. En dan gaan we dus morgen vieren met de kotgenoten. Omdat er hier ook 2 Amerikanen op kot zitten. Ik moet wel een beetje kuisen nu terug. Het stomme aan mensen die langskomen is, mijn kamer moet altijd perfect zijn voor mij. Want dat is de eerste indruk die ze krijgen van mijn kamer. Ik wil echt dat die zo freaking cozy is. I need to start cleaning now. Prioriteiten stellen, Kato. Prioriteiten stellen. Let's do this. Eline heeft chocolade voor hem meegenomen. €14. Een halve liter, €14. Wij gaan naar Razzmatazz. Voor de eerste keer naar een echte Spaanse club. Ik ben hier al van september. It's very sad. Ik ben hier 6 uur. En we gaan party. Zien, we gaan naar Razzmatazz. Zien is er ook klaar voor. Price of $499, presented by a wonderful model, Kato. The bag is so handy. You can put so much stuff in. So easy to use. Oh, beautiful extra bag for free if you buy now on Black Friday. Kan je toch video's nemen? Ah, de toy. Grootste monument van Barcelona. De Dixie's. Wonderful time of the year. We hebben van alles besteld.
Wij zijn cakejes gaan halen. En churros. We zijn in de McDo. Waarom? Omdat we zien hadden. We waren aan het wandelen. En we passeerden een restaurant. En die hadden kaassticks. Maar ze waren een beetje te duur. Dus wij dachten, wij willen kaassticks. Dus we zijn naar de McDo gegaan. We hebben geen kaassticks. Maar we hebben McDo.